We hadden dagen bij gewoon dat we 10 orders pakken, dat er 4 van de schramers hagen gingen. Dat we toch van jongen, haal ze denk je fiets of auto of wat dan ook. Het is gekkenhuis. Overal, alle hoeken van het land, overal gaat het heen. Het is echt gekkenhuis. De drukte in de helmenhandel liek het nog net oer te wijzen. Zo'n 1 januari is het verplicht om op een snorfiets die het 24 kilometer in Oeren mij ook een helm op te hebben. Ondernemer Cinema handelt er al jaren in, maar deze helmplicht breekt alle verkeersrecords. Nou, natuurlijk, de verwachters wel wat, maar dit hier niemand verwacht. Het is net een 3-voudig en een 4-voudig. Het is op dit moment een 20, 30-fout per dag. En hier is ik gewoon net zin te werken. Vriend, familie, iedereen, alles die ik betekenen kunnen met 2 handen. We gaan ze om. En we rennen van Jannes bediend het Jonas diep in de nacht. En we proberen het voor te blowen. Tot nood is het lukt, maar leveranciers die al uitverkocht rijtje, buurs die skappen al leeg rijtje. Hoe lang we het nog volhouden, wie weet het net. Normaal gaan het 10-tal helmen per dag erdoor uit, maar zo'n de helmplicht geldt binnen de orders net meer te tellen. Al de manje binnen meer dan 2 trailers, vrachtautotrailers, honderden doorgegaan. Helemaal vol. Gewoon dat de bijrijderstoel van de vrachtauto zelfs vol is. Zo vol. Sleept er nog wel? Wie doet is best een paar hoekjes te pakken s'nachts. Het is op het stuit al Safir dat Cinema zelfs op een del naar leveranciers riet om wat varië te houden. Maar hoe lang deze gekte aanhoudt, dat weet op het stuit nog net in.